In de rechterbovenhoek van uw scherm het jachthoornkorps van de Gardejagers. U ziet ze hier. Aan de linkerzijde de halve maanblazers, klaroenblazers en tamboers van de Limburgse jagers. Allebei jagerregimenten, lichte uniformen. De muzikale vertegenwoordigers van de cavalerie, het trompettenkorps der cavalerie, onder leiding van adjudant onderofficier Rijnhoofd, en het fanfarekorps der genie, onder leiding van adjudant onderofficier Von Berg. Voorts, halve maanblazers en tamboers der Limburgse jagers, onder leiding van de sergeant eerste klasse van der Biezen, en het jachtkorps der Gardejagers, onder leiding van sergeant-majoor Jansen. En samen, dames en heren, wordt nu een mars gespeeld waarmee geëindigd wordt. De mars van Menichetti par 5. De huzaren nummer 6 van Willem Astra-Boreel. De genie. Het jachthoornkorps. Fanfarekorps van de genie.